een paar keer geweest. Ja. Maar ja, dan word je niks los. En nu? Is net bij Jan koud, weet je. Wieso? Nee, Kijk, door Jan zet ons direct aan het werk. Ja, dat is erbij. Oh, wie is er Jan dan? Jan staat achter in de struik, is de stroom aan het regelen. Oh. Maar moet je eens aankleden, jongen. Aankleien? Nou, dan gaan we eens kijken of er Jan wat wil vertellen. Maar dit is echt... Zie je de mooiste plek van Chevemet. Maar dan zal ze als schutterij maar zitten, man. Dit is... Ja, kom maar weg, Jeffrey. Kom maar weg. Kom. Dat lijkt mega mooi. Daar ben ik komen. We hebben al veel reacties gehoord op onze komst, maar nog nooit van... Kijken, jongens. Lek me gaan A, lek me gaan B, lek me gaan C. Ja, lijkt mega moka. Zet dat. Nee, nog niet. Hey Jan. Even, ik regel wat bij ik heb gehoord. Jan, wist ik ook van de chatterie? Ik ben burgemeester. Al kleine 25 jaar lid van de chatterie. En voor heb ik het te schravelen, voor heb ik het te doen. Gelukkig is de corona een beetje aan het afvlakken en ja, is er weer een levende brouwerie. Hè. Jan, wat een accommodatie. Hè. Wat een schitterende plek is dit voor een chatterie. Ik weet het. We zijn de jongens, oud koelu, hebben dit die gebouwd in 70 jaren. We zijn in 76 had de burgemeester dit geopend en is bouw op de rug gevallen. Wat is op de rug gevallen? Nou, omdat hier gans, het is eigenlijk natuurgebied. Hè. Hier bent ze direct in de kraan weer, de groene long van Kerkroo. Ja. En ja, dan dat houdt toch wel, ook dat geweten. Want wat hier boven is, liggen dubbele nog geneerd. Hè. De wat? Dubbele ligt onder de grond. Wat hier boven is, het gebouw, het dubbele ligt nog onder de grond. Oh? Er zitten 3 scheetbanen van 25 meter. Nee! Ja. Dat is een compleet onderhoudskelder met alles erop en eraan. Ja. Dat was een projectje toen dan? Ja, die hebben dat na de schicht in de avonduren en in de weekenden. De kastelein, wat ook beschermheer was hier van de chatterie, die had de mogelijkheid gegeven om de kienzaal te openen, waardoor ze geld kosten genereren. En daar wordt cement en zand en steen, betonblok. Ja, daar hebben ze eerst de kelders beginnen op te metselen van betonblok. En ja, zo is het eigenlijk allemaal een beetje gegangen. En daar hebben daar plukken vier een beetje de vruchten van. Maar was ik toen al bij de chatterie? Nee, niet. Ik ben van Bronsum. Ik ben hier in Kerkroo gekomen gewoon omdat ik een vrouw van Kerkroo heb getrouwd. En van één anger. Van mijn familie, van mijn opa's, dat waren burgemeester van Bus, van de chatterie van Doonder. Hebben die heel veel, Bus is een vrij grote chatterfamilie in Doonder. Doonder is niet zo'n groot dorp, hè. Dus die kreeg dat van vroeger hoe dan mee? Ja, mijn mam zei, maar ga ik niet naar de chatterie, die zoeken dat bij de bergen. Ja, zo zit het erin. Ja. Dus is het dan toeval dat ze zelf ook burgemeester geworden is? Ja, ik heb immer toch wel als, ik denk dat ik dat met bloed met heb gekregen. Toch immer wel, ik heb wat schut en wat dat had me als jonge toch wel gekieteld. En ja, van de een met hanger, de oude burgemeester hoort op. En ja, goed gevraagd of interesse ook, zeg tuurlijk. Dat vind ik geweldig zo gaat. En ja, goed, zo komt het. Maar leuk dat er hier verdwaald zit, maar ja, je komt de gekste plaats hoor. Nou Jan, ja precies, maar ik... Hey, is dit diezelfde vrouw van net? Ja. Och, die heeft zich aangekleed. Ja, dat is mijn vrouw. Dat is Oh, kijk. En wie het gij? Marianne. Marianne. Jan en Marianne. Ja. De twee Jantjes eigenlijk, hè? Ja. Maar ik zei net tegen Marianne, we zijn hier alles drukker geweest. Ik weet niet wat het is, maar ik heb op de een of andere manier heb ik iets met Chevemet. De reis heen naar boven, dat is al een mooi ritje. Ja. Als ze hieronder is, voor te wandelen, ja, en dan kijk je dan naar boven toe. Ja, mooi Chevré. Ja. En dan is dit een doorlopend streutje. Ja. Maar het is een van de plek heet iets bijzonders. Dit is een steekkoel. Hij wordt vroeger steen en zo gaat van de grens. Dat noemen ze ook de steekkoel. En ja, dat hier weet ik eigenlijk... En heet dit huisje dan? Dat huisje dat is ook het wat die oude mijnwerkers hebben opgebouwd. Dat is het gaan vroeger een folier erin met doeven en wie dat vroeger was, wildzank. Ciezen,
vinken, blootvinken en putters en die dingen zitten erin. Voor de hobby. Ja, en daar worden vierverkevuur. Jongens worden gepensioneerd en ja, die houden hier een hobby. Want ook hier die Murkis, dat is allemaal oude mijnsteen. Boven staat nog een oude koelier, wat eigenlijk de oude mast nog opdrukt. Alle Limburgse schutterieën vinken ze die masten van Jansen. En links is nog een oude, ja, dat is allemaal koelmateriaal, zeg maar. Dat hebben die toen allemaal zelf gemaakt. Die hebben van de nood een deugd gemaakt. Ja, Met de materialen die er waren, hebben ze toen iets... Ja, dat wordt op de koel geregeld met de opzicht, red ik kroos in de bon en dan ging een nieuwe lier als oud ijzer van de koel af. Hè. Zo ging dat terug. Ja, niet van de vrachtwagen gevallen, maar... van de koel afgevallen. Van de koel afgevallen, ja. Hé, maar hoeveel leer je het de schutterie? Ja, dus voor mij een klein schutterie. We hebben op dit moment nog maar een 17 geuniformeerde leden. En daar hangt nog het omheen uit, zoals een steunende leden en free shutters, wie vier dat dan nemen. Maar ook, ja, ook de corona, daar hadden ze ook geen goed gedaan. Ja. We hebben ons in 2004 aangesloten bij de oude Limburger, dat is bij de federatie. Ja, en dat had ook wel het leven in de brouwerij gebracht om mij. Maar hoe lang bestaat de schutterie dan? 1873 zijn ze opgericht en in 1874 hebben ze van koning Willem III moeten ze dan bij de zogenaamde landstorm, volksstorm, moeten ze ingelijfd bij het tweede regiment. Maar waarom dan pas zo laat richting de Nieuwe Limburger? Gans vroeger zijn die ook bij de oude Limburger Ja? geweest. Ja. Maar de laatste, wie ik in het begin de schutterie was, dat de drie Länder-ek, nee, wat dat? De Belgische bond. En er waren België en hier van Dutch, er waren een paar Duitse verenigingen bij. En er was een beetje meer zo'n de drie Länder-ek besteed ook. Hè. Dat is een bond apart, hè. Maar een overkoepelend orgaan ook. Want er is ook zo'n Euregio-treffen, is dat toch ook Ja, voor schutterie? zeker. Dat is dat drie Länder-ek treffen. Ah, dat vindt dan plaats in Dutch en het ding is, maar vier zijn er nummer bij de jongens van Gemmenig en Plombier en noem het maar op, La Calamine, Kelmis. Gezellig? Dat was super gezellig in die tijd. Ja. Die Belgische bloemenversjes, je kent ze wel, hè, 025 en dat was immer groot feest. Dat was immer echt leuk. We worden met Flaubert geschoten, hè, oude Limburg is alleen maar zwaar shortenbugs. En door Betuutje en Belgisch en zeg maar 4 met een paar verenigingen. Sumpelvel is er ook nog lid van geweest, de jongens van Spekhey. Schutterie, die zijn er ook in diezelfde bond lang geweest. Want is het niet zo dat bij Belgische schutterieën dat ze ook veel nog met die Flaubert's de jeugd bijvoorbeeld? Nee, dat klopt. In België, ja, ook daar is de wetwapens en munitie aangescherpt geworden door de Europese Unie. Hè. Ook daar wordt het moeilijker met vuurwapens en dergelijke om te gaan. Hey, en die 3 banen die hier eigenlijk in de kelder liggen, hè, 3 24 meter banen, ja, dat klinkt als een enorme luxe. Is dat ook. Maar die weren die ook regelmatig gebruikt? Verdomd in de winter dompen we competitie met scheten. Met hier in Kerkroo, ja, dat zullen ze niet geloven, besteed uit 11 schutterieën. Jeker gehucht en jeker het buurtschap had wel zijn eigen schutterie. Ze hebben ooit een kalender uitgegeven hier in Kerkroo. En daar hebben ze voor de 12e schutterie hebben ze de borgschutters van Herzogenraad erbij gepakt. En dan worden ze compleet met de kalender. Maar dat is allemaal klein schutterieën. Wel ook schutterieën met behoorlijke traditie. De oudste, die zitten in het centrum. Die zijn van 1648, meen ik even zo te koop. En dan had ze schutterieën, allemaal zo wie dat met vuilschutterie gegaan is, rond het 1900ste. 1895 tot 1910, 1915. Ja, zijn er heel veel schutterieën opgericht geworden. Maar dat was meer ook als ondersteuning. De koning Willem III was ganz gek op volksstorm. Hè. Dus dat was aanvulling voor het leger. En zo zijn er heel veel schutterieën opgericht geworden in die tijd. En dat is dus ook dat er die oorkondes van de koning, dat die dan ook wapens kregen van de regering en dergelijke. En ook ik zat goed te weer. En in 1907 is de teleurgang van de schutterieën een beetje begonnen. Daar hebben ze nu een wet. Nederland kreeg een beroepsleger. En dan is op een gegeven moment de laatste commandant. Worden van Rotterdam, wordt 1907. Wordt de laatste commandant van de schutterie. Die wordt nog volledig bij Defensie zeg maar niet alleen ingelijfd, maar die deed hand- en spandiensten voor Defensie. Maar Janne, die werd er nogal wat van, Dat hè? moet te veel. Nee, dat moet niet te veel, dat werd veel. Dat werd ook veel. En dat werd ook wie je het moet vertellen. Ja. Hey, maar dat is wel...
dat is die van Hertzogeraad, hè, die er dan als 12e schutterij B gekomen zien. Hè. Zien die van Neuvel de Peul zien die ook goed voor de drankomzet. Dat doen de meeste schutterieën. Hè. De meeste schutterieën drinken. Maar ja, voor dan iets eten en daarna drinken hoor, jongen. Ja. Dat is even voor de record, hè. Ja, nee, maar klaar. Want er is ook buksmeister voor hem. Ja, nee, goed. Om te zorgen dat het in goede banen wordt geleid. dat kent zich in in de goede zaad, banen wordt geleid. Hey, maar, en vandaag? Vandaag is... Want ik neem aan dat je ook wat overhelt aan de kantineomzet, hè, als de schietbanen gebroek werden. Ja. En vandaag is er een communie. Vandaag is er een communie, ja. Ja. Heel veel communies die zijn later in het jaar. We zijn het allemaal gewend van de Hemelvaart en van de Pinksteren. Dat zijn de dagen van de communie. Het is nog allemaal versoepeld, hè? Maar dat is allemaal, ja, gaat naar achter geschoven. Er zijn kinderen bij, die zijn al bijna 10 jaar oud. Die viel vroeger de communie deden over een jaar 7.